Het thema dat u gekregen heeft betreft ruimtelijke ordening. Ongetwijfeld valt er veel te zeggen over de aanleggen van marktpleinen en dergelijke in deze gemeente. Dus ga op uw gang. Dankjewel. Inderdaad, ik heb het thema gekregen. Ruimtelijke ordening, en daar staat dan zo tussen haakjes achter. Toekomstplannen voor de markten, de botbonden enzovoort. Ik ga daar een keuze moeten in maken, want ja, 3 minuten, dat is niet zo lang. Hè. We hebben 3 marktpleinen. En wie wil er geen gezellig dorpsplein? Iedereen wil dat. Hè. Iedereen wil dat. Nu, aan dat dorpsplein, aan dat herinrichten van het dorpsplein, of dat gezellig maken, daar hangt een kostenplaatje aan vast. Dus we gaan hier ook weer moeten afwegen. Welk van de 3 pleinen heeft eigenlijk het meeste nood aan een herinrichting? En we gaan eens eventjes kijken, als we de 3 bij elkaar leggen, dan denk ik dat we bij Kruiweken terechtkomen. We hebben in Kruiweken een ruimte, een hele mooie ruimte, op het kerkplein, waar dat heel mooie zaken kunnen gebeuren. We hebben daar de oude site Altene, waar vroeger het rusthuis gestaan heeft, die eigenlijk al veel te lang daar gewoon maar zitten liggen en waar iets mee moet gebeuren. Nu, de burgemeester heeft het zelf gezegd, hij heeft daar al iets over toegelicht, openbaar. Hè. Nu, daar zijn plannen over ontwikkeld, naar het schijnt. Nu, onze idee daarover is dat daar zeker iets moet komen met een sociale invulling. Het zijn altijd gronden geweest van het OCMW met een sociale invulling. En we wensen daar ook wonen, gemengd wonen te hebben. Uiteraard zouden we daar ook wat groen bij hebben en zouden we daar heel graag oplossingen hebben voor wonen voor bejaarden. Dat is maar een greep uit wat er zou kunnen komen. Nu, als we dat allemaal zelf moeten gaan doen, je hebt dat alles gehoord rond de financiën, dan gaat dat niet lukken. Uiteraard is het de bedoeling om dat in samenwerking te doen met partners. En dat kunnen verschillende partners zijn, zoals bijvoorbeeld bouwmaatschappijen, dat kunnen ook privépartners zijn, dat kan bijvoorbeeld een mutualiteit zijn, noem maar op. Dus we gaan zeker samenwerken met partners om de dienstverlening in onze gemeente aan al onze inwoners te verhogen. Dus het marktplein in Kruiweken verdient eigenlijk een hele mooie invulling. En wat ik daar zeker nog bij wil vertellen, is dat we dat marktplein moeten laten leven. En hoe kunnen we dat? Dat kunnen we door daar eigenlijk ondernemers bij te betrekken. Ondernemers, winkels, horeca, noem maar op. Dus het Kruiweekse kerkplein moet terug herleven. En daar wil onze partij bijzonder werk van maken. Kerkplein van Kruiweken. Basel is een mooi kerkplein. Basel is een mooi kerkplein. Ik ga daar niet op antwoorden. Ik ben aan het woord, dankjewel. Basel is een mooi kerkplein. Sorry dat ik dat 3 keer moet herhalen. De parking kan daar beter. Het parkeren kan beter. Hè? Wat wij daar vinden is dat het parkeren moet geordend worden. En dat er eens moet nagedacht worden over de circulatie op het plein. En voor Rubbelmonde is een groot marktplein, maar we hebben daar ook veel parking nodig, omdat al die straatjes in het Schelke, die hebben geen parkeermogelijkheid. Die mensen zijn verplicht om de grote markt, laat het ons zo maar zeggen, de markt van Rubbelmonde, te gebruiken als parking. Laten we daar beginnen met de parkeerplaatsen te ordenen, dat het duidelijk is wie waar kan staan. Dat je niet moet nadenken of nu ook niet moet denken van, zou ik nu wel correct staan of niet. En laat ons hier op een monde, als we toch over investeren spreken, eerder denken aan de jeugd. Maar dat is ook al aan bod gekomen, aan investeren voor de jeugdvereniging. Dat was een stukje rond een ruimtelijke ordening. Dank u wel, mevrouw de Mooij. Ik geef van meneer Stassen een signaal om te reageren. De politieke vraagstuk voor Kruiweken rond ruimtelijke ordening is volgens mij het volgende. Voor de staan van Kruiweken het volgende. Ja, ik denk dat die meneer moet betrekken, want die heeft het echt wel nodig. Ik denk dat hij even moet laten gebeuren, want anders kan het dan. Het is aan de tand dat in volwassen mensen die het doet, terwijl de jeugd eraan moet zitten. Handhouder.
achteraan ook het een beetje stiller houden, want er zijn mensen die achteraan niets kunnen horen, omdat er net voor hun te veel geroezemoes is. Dus vandaar even de oproep om eventjes de oren te spitsen en niet de snaveltjes te gebruiken. En dan geef ik terug het woord aan meneer Stassen om in te pikken waar hij gebleven was. De politieke vraag voor Kruijbeke om ruimtelijke ordening is volgens Bosjes de volgende. Gaat Kruijbeke een voorstad worden van Antwerpen of gaat Kruijbeke een stuk, een, laten we zeggen, een groene gemeente blijven? En als we doorgaan op de manier dat we nu bezig zijn met het invullen van een aantal ruimtes binnen de gemeente, dan gaan we binnenkort, met alle respect voor Mortsel, het Mortsel van deze kant worden. En dat is een politieke vraag die we op tafel moeten gooien. En daarom zeggen wij, want er zijn grenzen aan een aantal uitbreidingen in Kruijbeke. Dat is één. Ten tweede, het is belangrijk dat we in Kruijbeke hetgeen dat we gekregen hebben van de overheid, namelijk de realisatie van de potpolder, dat we die naar ons toe trekken. Dat we dat voor ons de groene long maken van de gemeente, toeristisch gaan uitbuiten en gaan gebruiken voor allerlei doelstellingen. We hebben daar, misschien waren er een aantal mensen niet voor. Ik ben al 20 jaar voor, ik heb al 20 jaar hetzelfde verteld. En het is goed dat het er is. En het is goed dat we dit kunnen gebruiken. En dat is voor ons de bescherming tegen de uitbreiding of de inname van een aantal gronden. Of door bebouwingen. Ten derde, ik denk dat het belangrijk is dat we een aantal keuzes maken rond realisaties. En dan zijn er twee zaken die we zullen moeten doen. Willen we Kruijbeke terug een levendige gemeente maken, is het plein hier in Kruijbeke. Er zijn allerlei plannen rond. Ik hoop dat de volgende legislatuur dat ook kan, dat iets zal gebeuren. En ten tweede, dat iets moet gebeuren in Rupelmonde. Als we dat kunnen doen, Kruijbeke een stuk groene gemeente houden, en kunnen die zaken realiseren in die twee kernen, samen met een aantal andere projecten, dan is de volgende legislatuur een ongelooflijke legislatuur geweest. Ik zag achteraan bevestigend geknik. Ja, Mortsel is samen met groene burgemeester. Ik weet niet. Ja, maar Mortsel is toevallig ook de drukgewoonte. Uiteindelijk is gemeente in België. Dat Kruijbeke een groene gemeente is, volgens mij een taaltje. Kruijbeke is al volledig gestegenheid volgens mij. Het is een slaapgebied geworden door het doorgaans verkeer van dat moment. Dus. Kijk naar vanavond, dat bewijst ook dat we geen slaapstad zijn. Hè? Het feit dat er zoveel mensen komen en dat de gemeenteverkiezingen zo leven, dat is het bewijs dat we geen slaapstad zijn. Dat is het bewijs dat de mensen bezig zijn met de toekomst van deze gemeente. Dat alleen al maakt dat de gemeenteraadverkiezingen van een succes. Het is wel de zondag vandaag. Het moet zijn dat de meeste mensen wel al slapen. Ik kreeg hier net naast mij nog ingefluisterd dat mevrouw de Monnik iets zou zeggen over de potpolder. Ja, dat was trouwens ook nog een thema dat aan mij gevraagd werd. Nu, Jos heeft er al iets over gezegd. Ik kan het alleen maar bijvinden en toch nog eens eventjes benadrukken dat 1/3 van onze gemeente een groene long wordt voor Kruijbeke. 1/3 van de gemeente kan of zal en is nu al fel bezig recreatief ingericht te worden. De overheid heeft eigenlijk voor Kruijbeke heel wat over. En zij gaan in het noorden van het gebied tussen het kasteel van de Broeders en het veer in Kruijbeke komt vrij kortelings een heel mooi recreatief gebied om te wandelen, te fietsen, om te spelen. Mensen van de jeugdbeweging, je gaat daar ongelooflijk je hartje kunnen ophalen. Liefhebbers om te vissen, je kunt daar recreatief vissen, je kunt daar ook in een visclub werken. En dat zal een heel mooi gebied worden voor onszelf, voor Kruijbekenaren, om te ontspannen bij ons in ons eigen dorp. Ik denk dat dat heel belangrijk is. De rest van de polder wordt uiteraard ook uitgewerkt met fietspaden, wandelpaden. En wat daar nog belangrijker is, vind ik persoonlijk, dat is dat er ook mensen van buiten Kruijbeke de kans gaan krijgen om hier in dat natuurgebied te komen recreëren. En als daar dan onze ondernemers voordeel bij doen van extra inkomsten, dan hebben we dat ook maar meegenomen. Dank u wel. U mag nog een korte reactie geven en ook N-VA en het Kruijbeeks Belang mogen nog een korte reactie geven. Ik zie in het voorstel, als ik terugkom, de renovatie, dat herhaling van het Kruijbeekse Marktplein. Nu stel ik me de vraag, op die 10 jaar, is het al 3 keer of 2 keer,
eraanvalt. Ik begrijp niet goed waarom dat er nu opnieuw moet eraanvalt worden. Is het vroeger nooit goed gebeurd, dat wij eens niet te geld geweest in die tijd? Nee, zou het eigenlijk hier dan, hè? Of een tweede keer. Ik begrijp dat niet goed. Dat ziet er altijd aan. Een goed alternatief kan zijn om daar iets op te richten en iets deftigs te doen, daar ben ik weer daarvoor. Dat moet dus uitgelegd worden. Ja, dat was mijn naam, open vraag aan u, meneer De Net, dus ga nu op te reageren. Kerkplein is al een aantal keren gerestaureerd, dus toch herstel van de kassei die dus kostgoed in de manier van de kassei werkt, dat u dus die mozaïek is goed gelegd waren, dus hersteld worden. Maar kerkplein zelf, de structuur, de herhaling daarvan, als ik zeg dat daar verkeersdeskundigen komen naar kijken en zeggen dat ze een perfect plein zoals het nu aangelegd is, wanneer het rusthuis daar was, he. U bent het nieuw rusthuis weg is, nieuw complex, hoe dat anders gaan we kijken, een andere ruimte. Wat de ruimte was met het rusthuis, was het eigenlijk perfect. Alleen wat dat mankeerde, dat ze het fout was, was het dat je comfortstoken worden voor voetgangers en voor fietsers. Dus voor een paar dansleggen zijn dat er in de kasseien moest gaan. Het was een van de foutjes die daar eigenlijk in zat. Trouwens, een fout die nog ook nog zit in dat van Basel bijvoorbeeld. He. Basel pakt de kerkplein, even de kassein uitleggen. Maar moet dan weten dat ze de tijd dat wij in aanleggen in Basel. Wat daar protest was. Schande de kassein wegnemen, dat we schadelampen wegnemen. Wat hier protest tegen. En nu zegt men hier, de prijzen daar van een pand zijn dan met een 10 fout op de tijd. Wat gebeurt er, wat de waarde daarvan is. Maar in de kordeling, ja, je kunt daar een boom op opzetten op de mensen van. Als mijn collega's hier bezig horen van precies of hebben er 6 jaar hierbij geweest en iets kunnen vertellen. Ik ga het deftig houden, ik ga het ernstig houden gewoon, maar ik zou van vraag kunnen stellen een aantal mensen toe. Maar ik wil vooraleer, kijk, eerst wel zeggen, en dan snel de groep samen toe bekruipen. Ik wou het zeggen bij het begin in de waren, moet ik eerlijk toegeven, en dat is contra voor mezelf als ik het zeg. Maar ik moet eerlijk zeggen, de voorbije 6 jaar heeft de samenleving in Kruijbeke voorbeelden gedragen. Naar een voorbeeld, naar de maatschappij toe, want zij hadden effectief kunnen, tijdens die periode kunnen, opposities kunnen voeren op een demagogische manier. En ze hebben dat dus positief gedaan. En dat zal ik altijd, ook in de verkiezingen, verkeerd uitdraaien of anders uitdraaien, zal dat blijven zeggen en dankbaar voor zijn. Het was een correcte manier. Dus dat geeft een deel vertrouwen aan mensen, maar wij moeten toegeven dat al wat men vandaag belooft en zegt en voorspiegelt, is zo eenvoudig eigenlijk is. Moet je hier vertrouwen hebben en weten dat er moet hard voor gewerkt worden. Vertrouwen dat gedaan wordt en vernomenheid of gelijkbaar. Dat gaat niet over één nacht ijs. Als we een mobiliteitplaats van Noordwijk maken, dat is zwaar overal. Dat ik al die wijken maak waarvan nu bij Beugt de Zwijndrecht, daar is ruzie voor gemaakt tot en met. Maar sommige mensen weten daar niet van. Ik wil zeggen, deze gang op straat lopen en ik zal gaan vertellen, maar te werken is iets anders. He. Dank u wel, meneer De Net. Ik ga nog een kort het woord geven aan het Kruijbeeks Belang. Ja. Ik had nog een vraag naar het uitredende college. We hebben vanavond een beetje over van alles. Is hier een gemeenteraad hier? Nee, dat is al de twee mensen daar. Wie vindt dat de vraag kwijt? Nee, dus de vraag die ik wil stellen, omdat er vanavond u over gepraat is, wat is de bestemming van de kleiput in Kruijbeek? De bestemming van de kleiput in Kruijbeke was een korte vraag. Ik denk dat daar een duidelijk kort antwoord kan op komen. De kleiput in Kruijbeke. Ik denk dat dat al een aantal keren vermeld is, dat daar een bedrijvenzone komt. En dat is zeker een vaste bedoeling. Nu, ik ben eigenlijk wel blij dat u de vraag stelt, want we hebben een bedrijf in terrein, Hogenakkenhoek, dat ondertussen aan het ontwikkelen is. Nu, vanuit CD&V willen wij heel graag, wanneer dat we opnieuw een bedrijf in terrein ontwikkelen, dat we dat toch in samenwerking doen met specialisten. Dat we niet zelf altijd het warm water willen uitvinden, maar dat we dat doen bijvoorbeeld in samenwerking met de intercommunaal. Dat is uiteindelijk niet de bedoeling van uw vraag. Nu hoor ik tot antwoorden. U mag antwoorden, want u gaat de bedoeling. De bedoeling van uw vraag is, hoe gaat die put gevuld worden? Ja. Dat we daar eerst even. Ik ga eerst op uw vraag antwoorden. Die put die wordt al een keer gevuld. Op vraag van minister Guus Peters. In ruil
dat wij gedaan hebben destijds, dat hij kwam toegeven, bij mij zelfs persoonlijk, kwam het toegeven en zei, kijk, wij zijn akkoord, we gaan de Jonker nu betalen voor de potpolder, de Jonker betalen voor de Nieuwe Dijk. En, dat gaan doen wij, wij gaan nog 400 miljoen bijgeven voor het opvullen van die put van Arkex. Als jij dat BBA verandert, want dat is een BBA waar de waterwinning was, passieve recreatie was. Dat was het project van de put van Arkex. En die hebben wij op vraag van minister Gis Peters opgezet. Was wel al voorzien, de structuurplan van Kruijbeke het toegeven. Nou, dus, ik deed dat er vroeger dus was van dus dat waterwinning te gaan doen met de smeerpijp van enzovoort allemaal. Om veel te ver brengen, maar ook omdat het niet naar ons kwam, moet je toegeven. Maar de put kan nu opgevuld worden met slip. Hè? En nadien gaat de bestemming daar krijgen dus van industrie. Maar als wij hier mijn collega hier wil zeggen, van, wij moeten deskundigen bijhalen. En ik ga zorgen dat het in de communaal. Wel, de vorige, eerste fase van Overnakkeloek is gedaan door in de communale hand van Waals. Daar heeft de gemeente 0,0 centimeter aan ontvangen. De tweede fase, en dan moet ik nog een keer luisteren, hè, wat er toen uitgaat. De tweede fase heb ik compleet zelf gedaan. Hebben we dus in ruil voor de lokaal, dus de wijziging van een CNS, hebben we gezegd, kijk, ik krijg 8 hectare bij, dus daar op de Hoge Nakker. Ik ben daar zelf met de landbouwers gaan praten, en al de landbouwers dus de grond in de midden aangekocht. En van de gemeente zelf daar de wegen is in aangelegd, hebben we dan verkocht. Het netto resultaat opbrengst voor de gemeente Kruijbeke, die nu in kas is, he, moet ook ontvangen worden. Maar die nu in kas is, is 1.790.000 euro. En dat hoeft verstaan? Zuivere ontvangst van geld, he. Winst, alles afgetrokken van interesse naar de gemeente. Zuiver netto opbrengst voor de gemeente, 1.790.000 euro. Dat is de burgemeester voor Kruijbeke gerealiseerd, maar het toch al wat graag die kritiek al hoor van waar komt het geld vandaan en waar het geld naartoe. En daar gaat CD&V nu zeggen van, we moeten het aan deskundigen geven, aan de intercommunale geven, dat we daar 0 centimeter, 0 euro voor gekregen hebben. Dat is om toe te vallen als we door hebben. En als we daar nu bezig zijn, dat er nog restgronden zijn voor een bedrag van 600.000 euro, en dat in de laatste gemeenteraad, en dat zegt terecht van de oppositie misschien, vragen gesteld worden, maar niet vanuit de meerderheid, dat een punt geboycott wordt, zijn we daar 600.000 euro gemist vorige week. Professor, mevrouw de Monier. Maar mag ik misschien voor alle duidelijkheid nog zeggen, burgemeester gelijk, wil van de, dat ga ik niet ontkennen. Maar het probleem is dat er de industriegrond is bijna op een kruid liggen, dus veel extra geld gaat men er meer om krijgen. En het vullen van die put, dat is een doekje voor het bloeden. Hè. Dus de mensen die willen daar een bedrijf oprichten, spreek hun kinderen aan. Hè. Want jij gaat het nooit meer kunnen doen. Het feit, dat gaat misschien 20, 30, 40 jaar duren voordat die put is opgevuld, gevuld en met slip. En dat dat misschien nog 5, 6 tot 10 jaar zal duren voordat je gestabiliseerd is, dat je kunt opbouwen. En dan moet je nog palen diep slaan tot 20, 30 meter, dat zal onbetaalbaar zijn. Dus ondernemers in de zaal die zeggen, ik ga daar willen investeren, spreken kinderen of de kleinkinderen aan. En het tweede, wat de uitbreiding van de industriegebieden betreft, daar zitten we op de grens. Ik denk dat we, misschien kunnen we nog 6, 7, 800.000 euro eruit halen. En dat is een realisatie van het vorige bestuur. Ik wil dat rust toegeven, maar daarnaast top. Hè. Dus we hebben niet meer veel ruimte daar op trend. Dus die eerlijkheid moeten we ook wel hebben om dat ook nog te zeggen. Ja, dank u wel, meneer Stassen. Ik geef mevrouw de Monnie wel nog de kans om te reageren, want uw buurman leek een beetje kwaad op u. Hij leek inderdaad kwaad. Ik denk dat hij het ook is. Maar ik wil u toch wel zeggen, en ik wil eigenlijk hier de vraag stellen van, hoe komt het dan dat andere gemeentes dat doen? Dat andere gemeenten dat doen en dat die daar toch financieel goed bij varen? Omdat andere gemeentes, maar nu dat ik al schild is, niet uit. Andere gemeentes is gemakkelijk af. Het is gemakkelijk en hoeft dat we met de communale aan projectontwikkelaars is eenvoudig. En wat meerwaarde van heeft is, als dat aan industrie komt, dan heb die gemeente dat dus daar de ontvangsten van die belasting van die bedrijven. Dat is alles. Maar wij hebben niet gedaan wat anders in de communale zou verdiend hebben. Ik heb alle keer 1.790.000 euro op de flank, op de euro in huis naast. Zuivere winst voor de gemeente, alles afgetrokken. En kan er 600.000 euro bijkomen. Dat is dan bijna dus 100 miljoen Belgische franken. Gaan we dat rekenen een keer. Dat de gemeente zuiver... U ging dat toch doen voor het Kruijbeekse bedrijf? Wat? U hebben nooit de kans. Ja. U hebben nooit de kans. Het zijn allemaal Belgische bedrijven. En wat wij hier toegelaten hebben is
omdat er mensen... Ze zijn op het verhaal niet gezet. Omdat daar mensen willen speculeren en zeggen, we gaan al bloed kopen, dan moet bloed verkocht worden. Maar ja, die Christus is even dat gedaan. Dat is niet waar. Wat hier gebeurt is gewoon demagogisch en wat meneer komt vertellen is gewoon eigenbelang. En daar gaat het over, als ik praat, praat ik over het algemeen belang en niet over het eigen belang. Dat is heel duidelijk. En als we dan toch de debat wat voeren naar competentie of gelijkwaardigheid, CD&V moet dan weer zeggen van, dat je het ook wel aanneemt, dat je schip of nederswisten, dat er in de oog staat, dat de nutzijding dan lager. Goed, in alle geval, ik ben... Ik ben 10 keer aan dat uur gebeld voor een stuk te krijgen. Ik heb je wel op wandel gestuurd. Ga even één minuut delen, want er worden 1 en 2 genoemd. Ik kan anders ook gewoon blijven praten tot wanneer dat de zaal gekalmeerd is. Maar ik stel voor dat straks aan de toon verder gepraat wordt tussen de heer Herk en de heer in de zaal.